luistert naar de DCDW-podcast, gepresenteerd door Paul de Vries. Elke week praat Paul met interessante gasten over actuele online automotive onderwerpen. Deze podcast wordt mede mogelijk gemaakt door Marktplaats, Autodata Nederland, You Name It, Bovemij, Marble Digital Marketing Solutions en ActiveLease. Welkom op een nieuwe aflevering van de DCDW-podcast met als gast deze week mijn collega Alexander Prinsen, Director Sales and Marketing Business to Business bij eBay Classified Group en dan in de motorsectie. Alexander, ontzettend dank voor je komst al hier naar de DCDW-podcast. Kun je de mensen wat meer vertellen over jezelf en wat je doet? Ja, zeker. Dankjewel, Paul. Nou, zoals jij netjes introduceerde, ik ben Alexander Prinsen. Ik ben iets meer dan een half jaar nu in dienst bij de eBay Classifieds Groep. eBay Classifieds Groep is onderdeel van eBay Corp. Ik denk dat iedereen eBay wel kent, hè? Het veilinghuis eigenlijk, zeg maar. Tegenwoordig ook een retailer, zeg maar, van allerlei goederen, om het zo te zeggen. Binnen de eBay Classified Groep heb je verschillende businesses. Nou, een bekende in Nederland is natuurlijk Marktplaats. In Duitsland Mobile, DE. Ik denk ook een organisatie die veel Nederlanders zeker kennen. Marktleider ook in Duitsland. Met name zeg maar in de online classifieds business voor automotive. De rol die ik vervul binnen eBay Classifieds Groep voor de categorie motors, zoals jij aangaf, Paul, is verantwoordelijk voor de sales- en marketingstrategie wereldwijd voor de landen die onderdeel uitmaken van de Classifieds Groep. Dat is een nieuwe rol in eigenlijk ook een nieuwe organisatie. Mm-hmm. Dus de strategie is eigenlijk om binnen de eBay Classifieds Groep, zoals ze dat netjes zeggen, te gaan verticaliseren op een aantal categorieën. En de eerste categorie daarvan is de motors business. Yeah. Nou, motors business, automotive business, dat is eigenlijk hetzelfde. Yeah. Nou, waarom? Omdat enerzijds daar al een aardig fundament ligt. Het is ook een industrie waar op dit moment veel gebeurt. Men spreekt tegenwoordig natuurlijk eigenlijk over bredere mobiliteit. Yeah. Dus dat gaat wat verder ook dan automotive. Dus dat zal ook zeker ook impact hebben, zeg maar, op onze organisatie. Het doel is eigenlijk om de landen die onderdeel uitmaken van de eBay Classifieds Groep, dat zijn er 10, mm-hmm. Om die in die zin wat dichter bij elkaar te gaan brengen. Veel meer te leren van elkaar. Er is natuurlijk ontzettend veel ervaring en kennis. Hè? Ja. Dus die organisaties, of in ieder geval een aantal daarvan, hebben al meer dan 20 jaar ervaring in automotive e-commerce. Neem een organisatie inderdaad als mobiele.de. Ja. Daar gebeuren heel veel mooie dingen. Zij zijn marktleider in Duitsland. Dus dan zou het natuurlijk zonde zijn om niet te kijken naar dit soort organisaties. Van oké, wat kun je daaruit leren? En welke aspecten kun je eventueel daar uittillen en naar andere landen brengen? En zie ik jouw afdeling dan als een soort verbindingsman van goede ideeën van het ene land naar het andere? Of wil je ook centraliseren bepaalde dingen, bepaalde uitstralingen? Ja, dat is een goede vraag. Dus kijk, het is belangrijk denk ik dat je respecteert wat er in de verschillende landen gebeurt. Ja. Daar gebeuren al heel veel goede dingen. Maar er zijn natuurlijk ook zaken waarvan het ene land niet weet wat het andere land doet. Hè? Nee. Dus daar zijn heel veel bepaalde dingen overnieuw. Ja, exact. Daar zijn heel veel synergieën te creëren. Ja. Het is natuurlijk zonde als bijvoorbeeld Australië een segmentatieonderzoek doet en Canada en Duitsland doen dat ook. Ja. Dus het is enerzijds is het oké, de lokale initiatieven respecteren. Maar waar we, laat ik zo zeggen, kunnen harmoniseren, standaardiseren en synergieën creëren, mm-hmm. Dan moeten we dat doen. Ja. En aan de andere kant is het ook zo dat, een van de trends die hier natuurlijk zitten, dat is niet alleen in onze wereld, dat is globalisering. Dat betekent als je naar onze klanten gaat kijken, naar wat voornamelijk natuurlijk dealers zijn, mm-hmm. importeurs en ook
autofabrikanten. Daar zie je een consolidatieslag. Hè? Ja. Dus dealers die ook over de grenzen gaan. We hebben daar natuurlijk een aantal voorbeelden van grote Nederlandse dealergroepen die naar België gaan. Absoluut. Ja. En andersom, en naar Duitsland. Dus dat betekent dat dit soort organisaties ook wat anders verwachten, hè, van hun leveranciers. Waarvan wij er eentje zijn. Dus dat betekent dat je je ook anders moet gaan organiseren. Hè? Dus in die zin is het ook zo dat we natuurlijk ook aan een centrale sales- en marketingstrategie werken om uiteindelijk, zeg maar, die eindklant beter te kunnen bedienen. Ja. Want namelijk die eindklant, die BMW, zit in Duitsland, maar heeft misschien dezelfde vragen in Nederland als in Engeland, als in Italië bijvoorbeeld. Absoluut, ja. Maar het is ook zo dat over al die landen, als je naar onze eigen organisatie kijkt, dan zie je heel veel verschil in maturiteit. Dat is ook logisch natuurlijk. Ja. Maar de markt is natuurlijk ook dusdanig verschillend. Hè? Als je natuurlijk de markt bekijkt in Australië, dan is die markt natuurlijk toch wel weer anders dan in België bijvoorbeeld. Hè? Alleen al, zeg maar, naar de omvang van klanten. Hè? In Australië heb je veel meer grote dealers dan bijvoorbeeld in België. Ja. Dus dat vereist ook een andere approach, zeg maar. Ja. Dus dat zijn zaken, zeg maar, die we met name vanuit centraal oogpunt goed in de gaten houden. Maar hoe zie je die volwassenheid van de markt dan? Want ik kan me zo voorstellen dat het ene land wat verder is als de andere. Ja. Maar ik kan me niet voorstellen dat in de landen waar eBay aanwezig is, dat de consument niet met een smartphone loopt. Ik denk dat die consument bijna overal wel hetzelfde is gedraagt. Ja, dat functioneert. Dat is absoluut waar. Ik doel dan eigenlijk meer ook op eigenlijk het hele landschap ook van concurrenten. Mm-hmm. Dus je hebt bepaalde landen bijvoorbeeld waar eBay, zeg maar, met haar motorsbusiness, zeg maar, een wat meer prominente positie inneemt dan in andere landen. Dus dat vereist dan eigenlijk ook weer een andere benadering. Het is ook zo, als je bijvoorbeeld in Nederland gaat kijken, daar is mobiliteit al wat verder ontwikkeld. Dus dat gaat wat breder, zeg maar, dan het verkopen van auto's, dan alleen automotive. Ja. Dan bijvoorbeeld weer in andere landen. Ja. Dus je ziet daar toch wel wat verschil in. Toch wel. Ja. Dus wij hebben hier meer als mobility as a service en allemaal van dat soort containerbegrippen. Exact. Terwijl je in België gewoon de auto moet verkopen waarschijnlijk. Nou, is een mooi voorbeeld wat je aangeeft. Kijk, mobility as a service. Ik denk het is lang inderdaad misschien een containerbegrip geweest. Wat is het nu precies? Ja. Aan de andere kant zie je natuurlijk nu wel een ontwikkeling dat steeds meer, ik denk met name autofabrikanten, de zogenoemde, zeg maar, OEM's, met subscription modellen gaan komen. De verwachting is bijvoorbeeld ook dat over 10 jaar, zeg maar, daar eigenlijk alleen nog maar op maandbasis betaald gaat worden voor mobiliteit of voor auto's. Nou, dat gaat een impact op onze wereld hebben. Ja. Hè? Kijk, we zijn nu een classified business. Dat betekent dat je eigenlijk, zeg maar, een digitaal kanaal bent, hè, voor dealers, importeurs en fabrikanten om hun auto's te verkopen, zowel nieuw als gebruikt. Maar stel dat straks nou toch anders is, hè, dat je daar op een soort maandelijkse basis voor gaat betalen, of misschien wel op dagbasis, dan kom je eigenlijk meer. Of op kilometerbasis. Ja, dan kom je meer richting een soort eigenlijk verhuurmodel. Ja. Welke rol spelen wij daar dan in? Ja. Gaan wij dan die subscriptie aanbieden, zeg maar, via onze platformen? Nou, en ik denk die ontwikkeling zie je in sommige landen wat sneller, zeg maar, gaan dan in andere landen. En is dat in de landen waarbij ze veel grootstedelijke gebieden hebben, bijvoorbeeld Londen, dan Italië, Zuid-Italië, waar misschien dat hele spel niet wordt gespeeld? Ja, nou, dat denk ik wel. Kijk, een van de verwachtingen is natuurlijk dat het ownership van auto's, hè, dat gaat veranderen, dat gaat dalen eigenlijk. Hè. Het gaat meer naar gebruik, zeg maar. Ja. Het is zeker zo wat jij zegt, in de grote stedelijke gebieden, daar wordt het autobezit wordt daar natuurlijk ontmoedigd. Hè. Ja. En daar krijg je andere oplossingen. Onmogelijk gemaakt. Ja, onmogelijk gemaakt, zeker. Dus daar krijg je oplossingen als het delen van auto's en dergelijke. En die vallen dan eigenlijk allemaal onder zo'n concept, zoals jij zegt, mobility as a service. Ja. Hey, en nou zei je wat in de introductie over verticalisering. Ja.
Als je verticaliseert, dan moet je eerst horizontaal ergens zijn. Ja. Nou weet ik de terminologie op zich wel wat een horizontal is. Maar kun je even uitleggen aan de luisteraars wat je daarmee exact bedoelt, horizontal en dat soort zaken? Nee, absoluut. Dus ik denk een goed voorbeeld van een horizontal is Marktplaats in Nederland. Ja. Nou, Marktplaats, ik denk een uitstekende naamsbekendheid, dat kent iedereen. Visualiseer inderdaad een horizontale as. Hè? Ja. En dat betekent dus eigenlijk van op Marktplaats kun je eigenlijk alles kopen en verkopen. Ja, van A tot Z. Van kleding tot auto's, tot horloges, tot vakantiewoningen en dergelijke. Dus dat betekent eigenlijk over de hele breedte zeg maar, van de horizon worden er zaken aangeboden en ook gekocht. Spreek je over verticalisering, dan ga je dus eigenlijk meer de diepte in. Ja. En dat doe je dan eigenlijk op een bepaalde categorie, zoals we dat dan noemen. Nou, en een van de categorieën waar we nu de focus op hebben voor verticalisering is de motors, automotive business. En daar ligt al een uitstekend fundament. Hè? Dus misschien is dat ook aardig om even aan te geven dat binnen de eBay Classifieds groep worden eigenlijk continu meer dan 5 miljoen auto's aangeboden via onze portals, platformen. Dat zijn zowel gebruikte auto's, hè, hoofdzakelijk gebruikte auto's, maar ook nieuwe auto's. Mm-hmm. En de doelstelling is eigenlijk om dat verder te groeien. Enerzijds autonoom, hè, organisch. Maar we hebben ook een recent voorbeeld van zeg maar een acquisitie. Een acquisitie in Engeland, in de UK. Ja. Daar is onlangs zeg maar een deal gedaan met Motors UK. Ja. Een organisatie onderdeel uitmakende van Cox Automotive. En dat, laat ik zo zeggen, is toch ook wel de bevestiging zeg maar, van de groeiambities van eBay in die automotive business. Maar had een Cox Automotive dan geen groeiambities meer in Engeland? Want waarom die move? Ja, dat is een hele goede vraag. Die kan ik niet beantwoorden helaas. Dat zou ook te maken kunnen hebben met een heroverweging van hun strategische koers, denk ik dan. En misschien is de UK dan in die zin niet een key focusgebied voor hun. Maar dat weet ik niet. Maar over die verticalisering, die kun je dan een stapje breder maken door iets te lanceren van Move. Ja. Wat is daarmee aan de hand? Want in Canada hebben jullie wat extremers gedaan. Ja, klopt. Dus wat we in Canada hebben gedaan, dat is eigenlijk ook een goed voorbeeld van de stap zeg maar, van een horizontal naar een vertical op het gebied van automotive. Wat daar gedaan is in Canada hebben we een vergelijkbare horizontal business. Ja. Dat is Kijiji. Vergelijk dat met Marktplaats. Ik denk dat dat qua omvang ook wel redelijk vergelijkbaar is. Zeer prominente positie ook in die markt. En daar is recent de soft launch geweest van Kijiji Auto's. Ja. En dat is inderdaad een mooi voorbeeld van verticalisering. Ze hadden al auto's. Ja. Dus dat kun je denk ik ook in die parallel kun je mooi met Marktplaats trekken. Hè? Dat op Marktplaats zie je ook, een kleine 300.000 auto's zeg maar geadverteerd. 200, ja. Ja, het zijn precies tussen de 200.000 en 300.000 ongeveer. En in Canada was dat hetzelfde. Dat blijft overigens ook zo. Ja. Alleen op het moment dat je gaat verticaliseren, dat is het grote voordeel daarvan, dan biedt dat iets meer mogelijkheden, eigenlijk ook in de functionaliteiten die je klanten kunt bieden. Ja. Je kunt met name op het gebied van product en technology, is het wat eenvoudiger om daarin door te ontwikkelen. Ja. En dat is een noodzaak, omdat de klanten gewoonweg ook meer verwachten. Ja, want is motors de belangrijkste vertical dan binnen de horizontal? Nu wel. Ja, nu wel. Maar met die verticalisering wordt dat alleen nog maar belangrijker. Absoluut, ja. Sluit ook niet uit natuurlijk dat de focus op termijn natuurlijk ook nog op andere categorieën komt te liggen. Je ziet daar natuurlijk ontwikkelingen in. De Funda's van deze wereld, Airbnb, et cetera. Ik denk ook in de wereld van jobs, recruiting en dat soort zaken. Maar nu is dat zeker zo. Ja. En kan Kijiji Auto ook worden uitgerold dan inderdaad naar andere landen zoals Nederland, België, dat we daar meer een vertical... Ja,
dat ervaring is, krijgen binnen marktplaats? Ja, dat is zeker de intentie. Kijk, je zou misschien best kunnen zeggen dat mobiele.de... dat misschien een soort van blueprint was, is. Hè? Het ultieme voorbeeld eigenlijk. Ik denk het wel. Hè? Ja. Zij zijn zeer succesvol en hebben een goede merkperceptie ook, denk ik, in Duitsland. Maar ook in de omringende landen. Ook in Nederland zeker. Ja, absoluut. Ja, als je kijkt wat Rolf Westgeest doet met exportwagen.eu en mobiele. Zeker. Dat is waanzinnig. Ja. Maar Kijiji Autos, hè, waar we het net over hadden in Canada... daar heb je natuurlijk niet zoveel legacy, om het zo te zeggen. Dus daar kun je eigenlijk van scratch af aan... Ja. Kun je, kun je het best ook beginnen met dit soort dingen. Juist, ja. Met een wit vel papier beginnen. Ja. En dat eigenlijk opnieuw opbouwen. Natuurlijk wel met in het achterhoofd de ervaringen die je al hebt in een land als bijvoorbeeld Duitsland. Ja. Nou, wat misschien ook wel aardig is natuurlijk... als je een beetje naar de toekomst gaat kijken... dan zie je denk ik ook een verdere digitalisering van de hele waardeketen eigenlijk. Mm-hmm. Value chain, zeg maar. De automotive value chain. Dat is een ander groot bijkomend voordeel eigenlijk als je gaat verticaliseren. Nu is het zo dat je eigenlijk je focust op de buyer en de seller. Dus degene die de auto verkoopt, dat is meestal de dealer in dit geval dan... Dat is ook de consument, hè, maar ik richt me dan met name zeg maar, op de B2B. Hè, dus dat zijn met name de dealers, importeurs en fabrikanten. Als je die auto te koop aanbiedt, of althans dat doen onze klanten... Ja. Dan zou je ook kunnen zeggen, oké, maar wat ga je dan doen met de financiering? Wat ga je doen met de verzekering van de auto? Ja. En wat ga je doen met reparatie, onderhoud, banden? Hè? Maintenance, om het zo te zeggen. En ik denk dat je in de toekomst gaat zien dat ook een verdere digitaliseringsslag gaat krijgen. Ja. En daar kunnen en willen wij zeker een rol in spelen. Daar moeten we een rol in spelen, denk ik. Absoluut. Ja. Om uiteindelijk die klant nog beter te kunnen bedienen. Dus ook de eindklant. En de eindklant is dan natuurlijk degene die eigenlijk de auto koopt. Hè, de consument. Mm-hmm. Dat kan ook een dealer zijn, maar in de regel is dat dan de consument. En die consument die wil eigenlijk een soort uitstekende customer experience. Maar ook een one-stop solution. Ja, frictieloos. Absoluut. En dat moet niet te gefragmenteerd zijn. Van god, ik koop hier de auto. Ik moet hem bij partij B verzekeren. Nee. Bij partij C koop ik het onderhoud in, et cetera. Nee, liever niet. Nee. Nee. Dus daar liggen denk ik veel kansen voor ons. Om die klantbediening eigenlijk te optimaliseren. Dus dat is eigenlijk een win-win situatie. Ja. Nou ben je een half jaar in functie, denk ik. Hè? Ja, een half jaar. En je komt van Athlon af? Ik kom van Athlon af. Als je nou het kort wil omschrijven, wat is nou de grootste aanpassing die je hebt moeten maken van financieel automotive naar online automotive? Autodata Nederland. Beter taxeren, inkopen en verkopen? Dat krijg je voor elkaar met Autodata. Eigentijdse applicaties voor automotive professionals. Kijk voor meer info op www.autodata.nl. LEF, het lead management systeem van You Name It, waarbij al uw leads in één systeem kunnen worden opgevolgd, helpt u op weg van lead naar deal. LEF is vernieuwend, verrassend en compleet. Door haar koppelingen met vele automotive leadbronnen en het eenvoudige management dashboard heeft u real-time inzicht in uw volledige leadproces. Uw leadproces volledig onder controle? Kijk dan op datislefhebben.nl. Marble Digital Marketing Solutions is het online marketingbureau voor de autobranche. Wij bouwen data-driven websites op een platform dat volledig is geoptimaliseerd voor gebruik binnen de autobranche. Door vele koppelingen zijn wij in staat om een naadloze integratie van online naar offline te realiseren voor u en uw klanten. Een hogere conversie via uw eigen website? Voorzien van geavanceerde technieken en functionaliteiten? Tegen een vaste fee per maand zonder hoge eenmalige investeringen? Dan bent u bij Marble aan het juiste adres. www.marble.nl.
Wij helpen bedrijven in de mobiliteitsbranche bij al hun verzekeringen, financieringen en rechtshulp. Onze missie? Onze klanten nog succesvoller laten ondernemen. Als onderdeel van BOVAG bestaan wij voor en door de mobiliteitsbranche. Anders dan andere partijen vinden wij het dan ook belangrijk om de branche sterk te houden. BOVEMEI. Samen vooruit. Active Lease zoekt actieve dealers voor een partnership voor operationele leasecontracten van uw voorraadauto's. Bent u een actieve dealer met interesse in onze diensten? En wilt u ook meer overhouden per verkooptransactie? Bel dan Active Lease op 06 248 566 77 of kijk op activelease.nl. Ja, dat is wat het grootste verschil eigenlijk is. Het is, ik weet niet of de lease-collega's dat heel leuk vinden dat ik dat zeg, maar het is een beetje van de offline wereld naar de online wereld. Dat is het wel, hè? Ja. Kijk, in de lease-industrie wordt heel veel gesproken, hè? Ook over online, digital en dergelijke. Gesproken, maar niet geëxecuteerd. Nou, daar wordt natuurlijk wel in geïnvesteerd en daar wordt zeker ook wel in uitgevoerd en geïmplementeerd. Mm-hmm. Maar dat gaat met stapjes. En dat is op zich ook wel logisch, want wat ik net zei, er is ook een bepaalde historie, er is een bepaalde legacy, hè? Er zijn systemen die nog heel erg zeg maar geënt zijn op het object, de kenteken van de auto. Ja. Hè? Dus dat draai je zomaar niet om. Hè? Dat vergt ook veel investeringen. Maar dat vergt misschien ook wel andere competenties van medewerkers. Nu zit ik in een wereld die eigenlijk volledig online is. Dus dat betekent ook... Af en toe die perceptie van de offline wereld niet meer hebben. Nou, nee, inderdaad. Kijk, ik denk wat hè, ik heb net eigenlijk proberen aan te geven... Oké, wat kan de offline wereld een beetje van de online wereld leren? Maar andersom geldt dat natuurlijk ook wel zo. Hè? Ja. Kijk, het is zeker zo als je online bent. Hoe organiseer je je klantbediening dan? Hoe zorg je voor je grote klanten? Hoe creëer je een bepaalde thought leadership zeg maar, in een organisatie? Ja. Nou, en ik denk dat daar de online wereld wel weer wat kan leren van de offline wereld. Ja. Omdat in de offline wereld er iets meer focus was eigenlijk op de front-end van de business. Ja. En in de online wereld is eigenlijk de backbone is met name natuurlijk product en technology. Ja. Hè? Daar drijft natuurlijk... dat businessmodel eigenlijk op. Want als het niet schaalbaar geautomatiseerd kan worden, is het geen idee. Nee, absoluut. Nee. Dus dat was voor mij wennen. Ik leer daar nog steeds elke dag. Dus het is fijn hè, dat ik omringd word door collega's die mij daar, net zoals jij zelf natuurlijk, die mij daar ook stappen in kunnen laten zetten. En aan de andere kant hoop ik wat in te kunnen brengen op die elementen die ik eigenlijk net aangaf. Nou ja, we hadden en hebben het wel eens vaker over gehad, één op één, is dat we binnen het IB-team, als je kijkt even in Amsterdam en dan het marktplaats zien, dat we te weinig automotive mensen hebben. Ja. Hè, en het is wel leuk dat je bij marktplaats werkt, maar als je altijd met de fiets komt en nooit bij een dealer bent binnengestapt, dergelijke, ja. Mis je af en toe... de waanzin van de dag die bij de dealer heerst... en dat Absoluut. Je dan ook kan begrijpen dat men stuurt op perceptie... op onderbuikgevoel in plaats van keiharde data. Ja. Want de wereld is niet zoals wij het altijd denken te zijn. Nee, dat is zeker waar. En ik denk, we spraken net ook over die verticalisering eigenlijk. Ja. Hè? Dat is dan ook inderdaad een groot voorbeeld of voordeel, sorry... dat je iets meer expertise op kunt gaan bouwen... Binnen die automotive pilaar. Ja. Want ik denk dat belangrijk is. Kijk, het is ontzettend belangrijk dat je weet van oké, wat speelt er bij je klant, hè, bij de dealer. En wat gaat er gebeuren, zeg maar, de komende jaren? Want die markt is natuurlijk echt in beweging. Ja. En hoe kan ik ze daarbij helpen? Zoals jij zelf natuurlijk altijd mooi zegt van oké, hoe kunnen we de automotive, met name zeg maar digitaal... de online automotive beter maken. Ja, beter maken. Ja. Ik denk dat dat een mooie missie is. Ja. En daarvoor zijn wij eigenlijk hier. Nou ja, en ook met het perceptie. En ik denk dat jouw afdeling dat ook uitstraalt. Is dat we niet de sprint lopen, maar de marathon. Ja, absoluut. Ja. En in de sprint kunnen we verliezen, maar de marathon verliezen we niet. Ja. Nee, dat is zeker waar. Kijk, en het mooie is ook dat je natuurlijk de backup hebt van een hele mooie organisatie. Ja.
eBay toch een succesvol bedrijf. De e-commerce groeit natuurlijk inderdaad ook 10-20% per jaar. Dus dat geeft ook ruimte om. Maar we zijn ook de uitvinders van de handel online. Hè? Absoluut. En ja. Dat slaan we onszelf niet. Dat zijn natuurlijk niet wij twee. Hè? Maar ik bedoel, het merk eBay wel. Ja. He, en dan slaan we ons te weinig voor op de borst. Zeker. Dat we het wel schaalbaar hebben gemaakt dat mensen online willen en kunnen handelen met vertrouwen. Ja, dat is zeker zo. Dus kijk, eBay, de eBay Core organisatie, die kan natuurlijk ook veel kennis en ervaring inbrengen daarvoor. Dat is heel erg mooi, dus dat creëert een soort vliegwiel ook wel voor ons. Maar zoals ik zei, het is mooi als je natuurlijk de backup hebt van zo'n organisatie. En ja, goed, een van de USP's is natuurlijk ook wel dat we eigenlijk die global footprint hebben. Hè? We zitten op verschillende continenten. Ja. En als je dat nou goed weet samen te brengen, hè, al die kennis en ervaring. Mm-hmm. Dan heb je denk ik, laat ik zo zeggen, alle ingrediënten voor gewoon een hele sterke propositie. Ja. Alexander, vraag, want je had het net over eBay Core, hè? Ja. Nu gaan we naar de NADA. Ja, nu gaan we naar de NADA. En nu gaan we ook naar eBay Headquarters. Ja. Wat gaan we doen? Waarom is het leuk om mee te gaan als je nu dit hoort en je gaat naar de NIDA en je hebt je nog niet aangemeld? Nee, dat is goed dat je dat opbrengt, Paul. Misschien even kort de NADA, de NIDA inderdaad. De North American Dealer Association. Ik mag wel zeggen, denk ik, het event in Amerika voor de dealers. Ja. Prachtig event, echt waar. Ik denk heel veel content, prachtige sprekers, visionairs en dergelijke. Wat we daar gaan doen, en dat is misschien best uniek. Wij gaan met eBay een prachtige booth daar neerzetten, stand. Met vertegenwoordiging van al onze brands. Dus dat betekent Marktplaats, Mobile, Kijiji, wat ik net zei, uit Canada, maar ook Gumtree uit Australië. Dus we zien daar een vertegenwoordiging eigenlijk van alle landen. Ja. Die worden ook letterlijk vertegenwoordigd door collega's. En wat nog belangrijker is, deze collega's nemen ook hun klanten mee. Hè? Dus grote dealerpartijen uit deze verschillende landen, die komen naar de NADA. En waar je net op doelde, wat we gaan doen is, de NADA is dit jaar in San Francisco. Mm-hmm. Voorafgaand aan de NADA gaan wij toch wel een clubje van, ik denk een kleine 100 personen, hè, dus dealers en collega's en jijzelf uiteraard, gaan wij naar het hoofdkantoor van eBay in San Jose, het hart van Silicon Valley. Daar willen we eigenlijk onze klanten meenemen in de wereld zeg maar, van Silicon Valley. Ja, in de wereld van eBay. Ja. Dat is toch wel leuk. Ja. Hè? De Facebooks, de Googles, ze zitten daar allemaal. We gaan daar ook een presentatie geven over de Amerikaanse markt. En waar de verschillen ook zitten. Met name tussen de Europese markt en de Australische markt. We zullen een rondleiding doen ook over de eBay Campus. Hè? Dat is laat ik zo zeggen, een mooie campus, zeg maar, met veel collega's, daar gebeurt veel. Hè. Maar je krijgt die vibe mee van Silicon absoluut, Valley. Absoluut, absoluut. Van, hier gebeurt het. En dat is mooi. Dus, en hier ben je onderdeel ook van. Dat is het. En het is nu denk ik ook de eerste keer dat we ook op de NADA, dat we dat eigenlijk een beetje vanuit een global perspectief benaderen. Mm. Natuurlijk, dit is voor onze Amerikaanse collega's het belangrijkste event, belangrijkste conferentie eigenlijk. Ja. Dus zij zullen daar zeker centraal in staan. Maar het is meer dan dat. Hè? Het is wat ik net zei, het is Nederland, het is België, het is Italië, het is Australië. Ja. En we willen Afrika komen. Absoluut, we willen ons wat breder positioneren. Ja. En dat sluit perfect aan, denk ik, op die globalisering die je ziet. Ja. En dat verwachten klanten ook van ons. Als wij in de dat doen we eigenlijk al, in de nabije toekomst ook meer willen samen gaan werken met autofabrikanten, met de OEM's. Dan moeten we laten zien hoe internationaal. Dan moeten wij ook laten zien dat wij dat aankunnen. En dat wij daar proposities voor hebben. Nou, en eigenlijk ook, als onze missie bij de DCDW de online automotive beter maken is die van Marktplaats exact hetzelfde. Absoluut. Dat is de online automotive beter maken. Ja. En dat kunnen we alleen maar door kennis te delen.
precies. Wij vanuit Marktplaats naar de dealers toe. Ja. Maar mobiele de kennis delen naar Marktplaats. Ja. En die weer teruggeven aan waar het wordt, de dealers. Ja. Ja. En met jouw afdeling nu, zeg maar, die nieuw is, gebeurt dat nu eindelijk echt op een structieve basis. Ja, absoluut. In plaats van dat je iemand moest kennen bij mobiele bewijzen. Precies, ja. Nee, dat is leuk. Dus dan heb je meteen eigenlijk de relevantie ook. Ja. Hè? Dan kun je ook impact hebben, zeg maar, in deze internationale organisatie. Dat is mooi. En op die booth ook hebben we een perfecte line-up van sprekers. Hè? We hebben 4 hele mooie sprekers. Waaronder jij zelf ook. We willen eigenlijk ook graag content brengen naar onze klanten, naar die audience, zeg maar, van de NEDA op het gebied van hoe kunnen dealers nou beter worden in het converteren van leads. Ja. Hoe moeten ze hun automotive online marketing inrichten? Nou, daar hebben we, ik denk met jou en met Brian Pesch en nog een aantal anderen, Een prima line-up van sprekers, zeg maar. Ja. Die dat over kunnen brengen. En dat is ook wat we willen. Hè? Dus we willen daar echt iets neerzetten. En naar de toekomst ook. Hè? Ik gebruik af en toe wat Engelse termen, maar dat spreekt me soms wat meer tot de verbeelding. Ja, ja. Hè? Om dat thought leadership te creëren. Ja, ja. Ik denk dat iets is, zeg maar, wat sterk naar voren wordt gebracht. Nou ja, maar kijk, we maken een duo presentatie. Dus Michael Cirillo gaat een duo presentatie doen met Brian Pesch. Die gaan elkaar ook uitdagen in die zin, weet je wel, qua visies, qua standpunten. Ik ga het samen doen met David Kane over leadopvolging en over dat soort zaken. En dat zijn nou net die raakpunten waarmee we de dealers daadwerkelijk direct morgen kunnen helpen. Ja. Ja. En zelf heb ik altijd een beetje moeite met, ik heb geen moeite met visionairs, maar ik heb moeite met de visie die je de volgende dag niet kan gebruiken. Ja. En ons verhaal moet zijn van, joh, hoe kunnen we je morgen of vandaag eigenlijk beter maken? Ja. Over dat verhaal, je bent laatst ook bij een event van ons geweest met Brian Benstock. Ja. Wat heb je daarvan meegenomen? Nou, allereerst kreeg ik, maar ik denk niet alleen. Volgens mij was het een zaal met plusminus 200 deelnemers. Heel veel energie van Brian Benstock. Brian Benstock heb ik dan leren kennen als volgens mij de grootste en meest succesvolle Honda dealer in Amerika en omstreken. Ik denk dat je met zijn visie, houding, passie die hij tentoonspreidt, heel veel kunt bereiken. En hij heeft dat verhaal uit de doeken gedaan daar, van wat hij dan doet, wat maakt hem dan zo speciaal. En hij is natuurlijk de drijvende kracht achter die organisatie. Maar je hoort vaak woorden van de klant centraal stellen, customer centricity, customer experience. Dat zijn natuurlijk ook een beetje van die containerbegrippen. Die staan bij heel veel bedrijven staan die ook op de website. Maar ik denk dat hij op een goede manier heeft laten zien wat dat dan betekent. En, in de praktijk. En een van de dingen die ik daaruit heb meegenomen is eigenlijk de totale ontzorging van de klant. Ja. 24 uur, 7 dagen per week, er zijn voor de klant. In het geval van... En dat was geen containerbegrip. Nee, absoluut niet. Dus hij heeft dat, ik denk op een hele goede manier heeft hij dat tentoongespreid. Hij heeft dat laten zien, wat dat dan betekent ook. Hoe hij dat organiseert. Mm-hmm. En ik denk, er waren natuurlijk hoofdzakelijk waren daar dealers, collega dealers vanuit Nederland waren daar in de zaal. Veel Belgen. Ja, veel Belgen. En die hebben dat denk ik echt, die hebben dat echt meegenomen. Ja. Ik hoor ze er nog steeds over, hoor. Ja, dat is, ja, het is fantastisch. Ik moet zeggen, we kennen natuurlijk de benadering ook van Amerikanen. Ik heb zelf ook voor een Amerikaans bedrijf gewerkt. Nog steeds. Soms, dat klopt, ja. Nu nog steeds, dat is waar, je hebt maar gelijk. Dat wordt soms natuurlijk wel een beetje overdreven. Ja. Maar aan de andere kant, wat je ze mee moet geven, is natuurlijk dat ze gewoon heel veel passie en energie hebben. Technologisch zijn we niet minder. Nee, absoluut. Qua passie, qua drive, qua energie kunnen we misschien nog wel wat leren. Ja. Hè? Ja. In die zin. Dat denk ik wel. Ja.
Nou, ik denk dat de feedback ook uitstekend was. Hè, na die sessie. Dat mensen daar toch, laat ik zo zeggen, veel uit hebben meegenomen. Ja. Alexander, laatste vraag. Ja. Als mensen meer willen weten over jezelf, over wat je doet bij eBay en dergelijke, hoe kunnen ze het beste met jou in contact komen? Ja, nou, het beste, het, volgens mij is het meest makkelijke tegenwoordig om via LinkedIn mensen te benaderen. Ja. Nou, dat geldt ook voor mij. Ja. Maar ze kunnen mij uiteraard een mail sturen. Nou, het mailadres staat ook op LinkedIn. Dus ik denk dat het makkelijkste is. Ik ben altijd bereid tot aanvullende informatie. Maar als, laat ik zo zeggen, partijen, dealers, importeurs, fabrikanten en dergelijke, of andere mogelijke partners, zeg maar, een keer willen brainstormen, dan doe ik dat heel erg graag. Want ik zie daar altijd een win-win situatie in. Ja. Dus ik denk dat dit wat kan brengen. En ik vind het ook heel prettig om zaken te halen. Ja. Dus ik zie het. Zie het graag tegemoet. Alexander, dankjewel. Dankjewel voor de komst al hier. Dankjewel voor het zijn van een fijn collega, een fijn mens. En luisteraars, volgende week weer een nieuwe aflevering van de DCW podcast met wederom een nieuwe gast. Bedankt voor het luisteren naar Digital Car Dealer Workshop, de podcast. Volgende week is er weer een nieuwe uitzending met wederom een interessante gast en boeiende onderwerpen. Kijk voor meer informatie en de notes van deze uitzending op www.dcww.nl/podcast. Deze podcast wordt mede mogelijk gemaakt door Marktplaats, Autodata Nederland, You Name It, Bovemij, Marble Digital Marketing Solutions en Active Lease.